Dat het zo, ja, zo'n hit zou worden, dat hadden we allemaal niet verwacht, denk ik. En we zijn nu ook al met 20 mensen aan het werk hier. En dat hadden we ook niet verwacht, dat we met zo'n groot team zouden werken. De Kruiswei is alweer een kortje iepen. En daar ben de meesten kunnen dan wat, maar echt eromheen heel blierd mij. Wat is het succes? Ik zou het niet weten. Ik denk wel, de keuken die doet het hartstikke goed. We hebben echt wel een leuke, goede kaart. Mensen zijn hartstikke enthousiast over het eten. Super veel complimenten gekregen. De reviews ook online zijn alleen maar lovend eigenlijk. Maar ook de zalen gaan hard. Buffetten hebben we heel veel gehad. Condolences, vergaderingen. Dus dat loopt ook hartstikke goed. Er zijn mensen die nu na een half jaar, 8 maanden ook binnenkomen. Die zeggen, ja, nu moeten we het eindelijk eens proberen. Hè? We hebben zoveel goede verhalen gehoord over de Kruiswei. En we willen het nu toch wel een keertje proberen. Er zijn letterlijk ook mensen binnen geweest die hebben gezegd, we waren niet zo positief over jou en jullie voordat je ging beginnen. En we hadden echt niet gedacht dat dit zo zou gaan. Maar duimpjes omhoog, want die zijn hartstikke blij met dat er weer wat leven is in Damwoude. En dat zeggen mensen ook, hè. We rijden weer langs, de lampen branden, er is volk en er gebeurt weer wat. Is dit ook echt een boost voor het dorp, denk je? Ik denk het wel, ja, zeker. Maar dat zeggen mensen ook en de inwoners ook. En we zijn nu vanaf 1 januari ook begonnen, of vanaf januari ook begonnen met de zalen. Dus voor het dorp. Dus we zijn begonnen met een klaverjasavond, een bingoavond. En daar gaan we ook mee verder natuurlijk, want het heeft ook, de zalen hebben ook de dorpshuisfunctie hier. Dus voor de Meanskip noemen ze dat toch? Ja. gaan we ook weer dingen organiseren. We hebben een nieuwe activiteitencommissie ook, waar we mee aan de slag zijn gegaan nu sinds gisteren. We komen volgende week of de week daarna weer bij elkaar. En dan gaan we een programmaboekje maken. En dat gaat weer het dorp door. Dus mensen krijgen dat weer op de deurmat. Koningsdag is ook alweer een soort van staat ook alweer bijna voor de deur. En ons eenjarige bestaan. Kijken of we daar nog het een en ander mee kunnen doen.